goeiedag. Hoi. Wij zijn van Omroep Friesland van het programma Heer. Ja, En wij willen graag weten, wat heb je op de bank? Boppen de bank. Ja, Nou, laten we wel kijken. oké. Wat is Daar staat de bank. Hangt een grote foto. Wie staat er nou weer op? Mijn broers en zussen verder. Dus we waren voor mijn huid en mem toen ze 30 jaar trouwd waren. En ja, die foto geven. Wat aardig van je. Ja, hij moet al wat geven, hè? Ja. Ja, saai. Zo voor de rest, kines ben en alles. Dus een mooie foto van ons hadden ze niet echt, van recent. Dus nou, was dat een leuk idee. Juist. En kerst wat opzetten, maar die broers en zusjes? Ik wel. Ja? Ja hoor. Nooit zo middag? Ja, af en toe, hè. Maar ja. Het leg je dan wel weer bij en dan is het al goed. Lang boos op elkaar kun je niet wezen. Nee? Dus, nee. Eigen bloed, hè, dat ken je niet. Dus dat wordt wel weer wat uitpraten en die... Ja hoor. Ja, er gebeurt nooit zoveel. Dus ik zien. Ik ben ook niet zoveel thuis meer. Ik ben al 2 thuis uit, dus van de 5, dus dat is 3, dat is lekker rustig al. Oh ja. Dat scheelt alweer. Dus het het aardig uit. Ja, klopt. En hoe lang blijft dat natuurlijk zijn? Tot mijn huid en met het huis gegaan. Ja? En dan kan ik het huis overnemen. Hè. Ik verder niks te zoeken. Dus dat blijft mooi zitten met zest. Ik wel. Ja, voorlopig al. Maar heb je nou alles plan om het huis uit te gaan dan of net? Nou hoor. Ik wil het nog heel lang volhouden.